Afgelopen maandag installeerde wethouder Erik van Daal de nieuwe kinderwijkraad in Brugske. 10 kinderen uit groep 6, 7 en 8 zetten een handtekening en lichten hun plannen toe. Ik vind het heel leuk om voor de wijk te zorgen en ik heb het ook heel veel van mijn vriendinnen gehoord. Kom maar bij. Dus ik vond het best wel leuk om de eerste keer even meedoen. Even kijken wat er is en alles. Ik doe het omdat ik het leuk vind om mensen te helpen en voor de wijk te zorgen. Want kijk, in deze wijk zorgen we heel goed voor de mensen. Maar stel er gebeurt iets ergs dat ze niet meer kunnen voetballen of andere dingen. Daarom vind je het belangrijk dat er goed naar die kinderen geluisterd wordt ook. Ja. Maar wat is een kinderwijkraad? Je gaat met kinderen overleggen wat je wilt verbeteren aan het wijk. Wat je wilt bij het wijk. Dus veel kinderen hebben gestemd op school. En de meeste stemmen, de top 3, zijn uitgekozen. En daarmee gaan we nu aan de slag. Hun top 3 is dus als eerste meer sportmogelijkheden. Dus dat missen ze blijkbaar wel hier in de wijk. Als tweede meer activiteiten. Dat is eigenlijk al van 2 jaar. Bij de eerste lichting kwam dat al naar voren. Van, ze willen heel graag samen kunnen komen. Bijvoorbeeld samen gamen, knutselen, lekker spelletjes doen. Gewoon een plek waar ze gewoon naar binnen kunnen lopen en gezellig met hun leeftijdsgenoten uit de wijk leuke dingen kunnen doen. En als laatste de goaltjes. Daar waren we vorig jaar ook al mee bezig. Dat veld wordt wel heel goed gebruikt. Dus er wordt wel heel veel gevoetbald. Alleen hun spel wordt continu onderbroken omdat die bal dus door de net heen gaat, omdat er allemaal gaten in zitten. En dat vinden ze wel echt heel vervelend. Dus toen die in de top 3 zat, waren heel veel kinderen ook wel heel erg blij van gaan ze daar eindelijk wat aan doen. Ja, een kinderwijkraad gaat zelf echt actief aan de slag. Dus het is niet dat wij alleen maar adviezen geven aan een gemeente of zo van die goaltjes moeten gerepareerd worden, kunnen jullie dat doen? Maar ze gaan er echt mee aan de slag. En soms is dat een activiteit om geld in te zamelen, soms is het overleggen of een overleg aangaan met iemand van de gemeente die daarover gaat. Dus ze zijn heel actief zelf bezig om hun doelen eigenlijk waar te maken. Ja, een van de kinderen zei het net ook heel mooi. Ja, het is mijn wijk en ik wil dat het gewoon goed gaat hier en ik ben er trots op. En dat vind ik ook het mooiste van het geheel, dat ze het gevoel hebben, kinderen zijn de toekomst. Maar dat zij ook beseffen van ik mag een mening hebben, ik mag nadenken, maar ik mag er ook echt iets aan doen. En dat is wat wij met de kinderwijkraad vooral proberen. En dan zie je dan ook resultaten nou al in de wijk? Als ik ga kijken naar de afgelopen 2 jaar, want we komen maar 1 keer in de week bij elkaar en dat is ongeveer 1,5 uur. Die ruimte, ik noem het dan een chillruimte, want het gaat niet alleen om het gamen, maar dat die bijna open kan gaan. We hebben geld verzameld, we kunnen de PlayStation kopen, de spullen. We hebben al een pilot gedraaid vorig jaar waar kinderen echt op afkwamen, dus dan weet je ook, er is ook echt behoefte aan. En nu is het eigenlijk een kwestie van vrijwilligers zoeken, een dag afspreken en dan de ruimte hebben we nu ook. Zijn we ook hier in het wijkcentrum mee bezig. Ja. Dus je ziet wel, misschien niet zo snel als je natuurlijk hoopt. Het liefst willen ze dat gelijk voor elkaar hebben. Maar als ik nu zo terugkijk, denk ik, we hebben wel mooie stappen kunnen zetten met de kinderen.